Ik werk hier als huismeester. Ik verf hier om een beetje de pantenmuren een beetje te onderhouden. Ja, je komt binnen, je gaat eerst even wat koffie drinken en daar gaan we even alle tafels en stoelen rechtzetten hier zo. En wat bonnen afwerken. En dan is dat weer een uur of acht, dan drink ik nog even een keer een bakkie. En dan gaan we andere werkzaamheden doen. Dan ga ik weer naar mijn eigen werk, ga ik de verf gebeuren weer oppakken. En dan ben ik echt hele dagen mee bezig. Het is leuk en gezellig om te doen. Het is gezelliger om te werken. Je bent ook onder andere mensen. En je leert andere mensen kennen. Ze zijn met z'n allen toch wel aardig tevreden. We kunnen goed met elkaar vinden. Dus ik denk dat wel het belangrijkste is. En het werkzaamheid die is allemaal gewoon helemaal verschillend. En dat is wel het leukste van dit project eigenlijk, dat je een beetje verschillende mogelijkheden hebt.